Er komt een beetje een enthousiasme vanuit wat zenuwen. En ja, dat voel je gewoon die energie. Heel mooi. Dan zie je het in het oosten licht worden. Je ziet de luchtkleuren. Het wordt van paars, wordt het oranje, wordt het geel. En dan ineens komt de zon boven de dijk uit. Ah, dat is gewoon zo mooi. Wat je dan ziet aan natuur en wat je dan met als zwemmers meemaakt, dat is echt geweldig. Dat is uniek. Swim Challenge is een estafettetocht van Zoutkamp of zelfs vanuit Lauwersoog naar de stad, naar Groningen. En in die stad vindt dan ook nog de cityswim plaats, 1,5 kilometer door de grachten. Groningers die door Groningen zwemmen voor Gronings onderzoek. Dus het is een geweldig evenement. Het is een uitdaging. Het is een fantastische dag met superveel vrijwilligers en supporters. En ik heb gezegd, we gaan alle zwemmers die hier binnenkomen natuurlijk een warm onthaal geven. Ja, en dan staan er zoveel mensen langs de kant en langs het water. Ja, dat is gewoon gaaf. En dan zie je vrienden, familie, collega's. Tot aan de Dorkwoer de sluis hadden de zwemmers een beetje stroming tegen. Maar vanaf dat moment, de laatste 8 kilometer, was het stroming mee, de stad in. Iedereen heeft zijn eigen verhaal. Natuurlijk Kai van de Kooi, die hem solo heeft gezwommen, die zijn vrouw heeft verloren in januari. Met al zijn hele vriendengroep en familie erbij. Dat maakte heel veel indruk. Dat was heel emotioneel voor hem. Hij kwam natuurlijk helemaal fysiek kapot het water uit, maar mentaal was dat ook een flinke uitdaging. Het is natuurlijk ook ontzettend leuk voor de vrijwilligers en de zwemmers om te zien dat onze ambassadeur Arjen Robben niet alleen betrokken is in woord, maar ook in daad. En dat geeft wel wat extra waarde aan zijn ambassadeurschap en ook aan het evenement. Zoveel andere mensen, ook mensen die meedoen aan de cityswim voor een ziek broertje, de vriend, de man. Het gaat er eigenlijk om dat je met z'n allen voor hetzelfde doel in het water ligt en, en dat mensen daar gewoon een heel goed gevoel van krijgen met z'n allen. Te zien wat dat met mensen doet en hoeveel positieve effect dat heeft op mensen. En ook hoeveel er gebeurt met het geld. Want daar is de UMCG ook heel open in en heel transparant in. En we kunnen heel mooi zien wat er allemaal is gekocht en gerealiseerd met ons opgehaalde geld. Dat maakt het wel fantastisch om dit elk jaar weer opnieuw te doen.
Iedereen haalt met een glimlach de finish. En dat is het belangrijkste doel. En ja, daarnaast ook nog een prachtig bedrag opgehaald. €210.000. Volgend jaar is er zeker weer een Groningen Swim Challenge. We leren elk jaar bij. En tot elk jaar wordt het een klein beetje groter en een klein beetje mooier om te doen. Dus op naar een 7e editie.